De laatste keer dat de koninklijke familie in onze provincie Koninginnedag kwam vieren, dat was in 1999 in Utrecht, in Den Houten was dat. Dat was ook het jaar dat er een meisje zomaar achter op de fiets sprong bij Prins Klaus, weet je nog? Ja, dat weet ik nog. Nou, we kunnen eigenlijk wel zeggen dat Utrecht alweer eens een keer aan de beurt is, zou je zeggen. Waar Beatrix en haar familie volgend jaar naartoe gaan, dat is nog een heel groot vraagteken, maar... We zijn er klaar voor. Leonie de Jong op de redactie, want in Driebergen zijn vandaag een aantal kopstukken bij elkaar gekomen. Vanwege dus Koninginnedag, hè? Ja, dat klopt. Ten eerste was de commissaris van de Koningin Robertsen de hele dag op werkbezoek in Utrechtse Heuvelrug. En een onderdeel van het werkbezoek was een oefenscenario. En het oefenscenario draagt de titel Koninginnedag in Utrechtse Heuvelrug. Dat is allemaal heel mooi, Leonie, maar de grote vraag is natuurlijk, komt Beatrix volgend jaar in onze provincie Koninginnedag vieren dan? Helaas Maarten, de provincie ontkent in alle toonaarden. We hebben het natuurlijk wel gevraagd, maar zij zeiden vanuit het oefenscenario, daarmee betrekken we alle opties, dus met koningin en zonder koningin. Neemt trouwens niet weg dat het hier behoorlijk begint te kriebelen in de provincie. Zo vinden ze bijvoorbeeld in Baarn, de bewoners en de Oranjevereniging, dat het nou echt eens tijd wordt dat de koningin naar die gemeente komt. En de scouts die pakten de bloemen aan. Het hele bordes was dan één grote bloemenzee. Ja, dat was echt een geweldig gebeuren. De voorzitter van Oranjevereniging Baarn en Oranje heeft mooie herinneringen aan de Koninginnedagen oude stijl. Ook op haar 64ste verjaardag is de voltallige familie de koningin op Soestdijk komen gelukwensen. Die werden vroeger met een bloemendefilé op het bordes van Paleis Soestdijk gevierd. Beatrix besloot om voortaan op Koninginnedag het land in te gaan, om het feest met de mensen te vieren. Ik vond het een goed idee dat ze echt het land introk. En dat die gemeenten ook de kans krijgen om iets van hun gemeente te presenteren. Maar ja, inderdaad, nu wordt het wel eens een keer weer tijd. Het zou heel leuk zijn. Bij de Oranjevereniging in Baarn zijn ze er klaar voor. Goedemorgen. Goedemorgen, mevrouw. Bovendien vinden ze dat het heel logisch is dat de koningin voor Baarn kiest. Dank u wel. Fijne dag. Dit is de plek waar zij opgegroeid is. Dus als Koninginnedag in Utrecht gevierd moet worden, dan kun je toch zo'n historische plek niet voorbij gaan. Ja, Leonie, en vandaag is dus gepraat over de veiligheid op Koninginnedag. En het lijkt me, dat oefen je niet zomaar. Nee, nou ja, dat vroeg ik me dus ook af. Ik ben met die vraag naar royaltyjournalist Jeroen Snel gegaan van de EO. Hij presenteert het programma Blauw Bloed. En hij zegt ook van ja, het kan eigenlijk helemaal niet zo zijn dat ze het al weten of de koningin wel of niet komt. Dat wordt meestal pas in december en januari bekendgemaakt. Maar hij zegt wel dat het strategisch erg slim is om nu alvast te laten zien dat het met Koninginnedag hier in de provincie in ieder geval veilig is. Want als je het in januari hoort, dan heb je nog 3 maanden om alles voor te bereiden. Ja, dat is kort. En zeker gelet op de huidige norm van de veiligheidseisen die ontzettend zijn opgeschroefd sinds Apeldoorn natuurlijk van vorig jaar. Ja, je moet als provincie dus laten zien dat je er klaar voor bent, Leonie. Wie bepaalt eigenlijk waar Beatrix naartoe gaat op Koninginnedag? Doet ze dat zelf? Ja, zij kiest het uiteindelijk wel zelf uit, maar het rouleert natuurlijk. Het is niet zo dat Drenthe 4 keer in 10 jaar aan de beurt is. Iedere provincie komt natuurlijk een keer aan de beurt. Maar alle commissarissen van de koningin moeten natuurlijk wel flink lobbyen. Ze moeten natuurlijk wel het idee hebben dat wij het hier leuk vinden in Utrecht dat ze langskomt. Dus ja, het is een kwestie van lobbyen voor de commissaris. En dan moet je dus goede argumenten hebben. Ja, het leukste is natuurlijk als je bijvoorbeeld een jubileum te vieren hebt. Zoals Amersfoort 2 jaar geleden 750 jaar bestond. Nou, dat was een uitgelezen moment om de koninklijke familie naar de stad te halen. Misschien is dat achter de schermen best geprobeerd, dat weet ik niet. Maar dat soort jubilea zijn wel goede argumenten om zoiets te organiseren. Ja, en dan hebben wij in onze provincie nog een pluspunt. Want onze commissaris van de koningin Robertsen, die heeft nauwe banden met het koninklijk huis. Tenminste, dat zegt Jeroen Snel, de Reuters-journalist. Dus dat is voor ons al een pluspunt. Maar we hebben nog meer concurrentie, namelijk de provincie Limburg en Noord-Holland. Die zijn ook al heel lang niet aan de beurt geweest, zijn dus ook nog in de race. En tegen de jaarwisseling zullen we het weten. Ja, het blijft afwachten dus. Leonie de Jong, dankjewel. Het zou wel wat zijn, hè, als het Baarn wordt volgend jaar. Ik kan ze gelijk wel even kijken hoe Drakenstein erbij staat. Hè? Ja. Het kasteel wordt helemaal verbouwd en zo. Misschien maakt ze wel haar aftreden bekend. Dat zou ook wat zijn. Dat zou echt wat zijn, ja. Dan zou de cirkel weer helemaal rond zijn. Nieuws in het kort nu.